Goedemiddag dames en heren, vandaag zijn we in Maastricht bij het MUMC Plus en hebben we een interview met Nicole van Eldik voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Ja, ik ben Nicole van Eldik. Ik ben kinderarts en ook programmamanager e-health of digitale zorg. En we zijn op het Zorg Innovatie Lab in het ziekenhuis in Maastricht, dus het Maastricht Universitair Medisch Centrum. Zorg Innovatie Lab, de naam zegt het al, innovatie staat hier centraal lijkt mij. Wat doen jullie hier dagdagelijks? Ja, we proberen te innoveren. We proberen ook een plek te zijn waar de medewerker en eigenlijk echt iedereen in het ziekenhuis terecht kan met een goed idee. Zodat we samen dat idee kunnen uitwerken en wellicht in de praktijk kunnen brengen. Dat doen we eigenlijk in 3 grote programma's, namelijk de poli op maat, dus voor de polyklinische patiënt, de kliniek op maat voor de patiënten die opgenomen worden en voor het stuk digitale zorg. Dus meer overkoepelend alle digitale oplossingen tussen het ziekenhuis en de patiënt. Waarom doen jullie mee aan deze challenge? Ja, ten eerste omdat het heel erg leuk is. We zijn heel benieuwd naar alle projecten die vanuit de studenten komen en ook heel benieuwd naar welke projecten we hier in het ziekenhuis mee kunnen implementeren. Bij het Zorg Innovatie Lab zijn we ook altijd op zoek naar nieuwe projecten. Dus we zijn ook benieuwd of we straks studenten kunnen vinden die op de langere termijn mee kunnen helpen met de innovatie en implementatie van dit soort leuke nieuwe ideeën. Hoe belangrijk is innovatie eigenlijk voor onze gezondheidszorg om dat de komende jaren in stand te kunnen houden? Essentieel eigenlijk. Ik denk dat we in de huidige zorg met nieuwsberichten over zorginfarcten en de coronacrisis en alle andere zaken waar we tegenaan lopen. We kunnen niet zonder zorginnovatie en we kunnen niet zonder het verbeteren van de kwaliteit van zorg, maar ook het slimmer maken van de zorg.